bijna 3 jaar geleden. Dat is nog vrij pril ook, hè? Ja, Ja. ja. Hoe lang was u samen met uw vrouw? Bijna 50 jaar. Ja. Ja. 50 jaar niet van leed en dat valt dan ineens terug. Vooral lief. Ja? Dat leed al veel gelukkig mee. Ja? Kijkt u terug op een mooi leven met uw vrouw? Absoluut. Ja? Ja, eigenlijk teer je daar nog steeds op. Hè? Want ik ben mijn grote liefde ben ik kwijt. Dat is helaas zo. Maar nogmaals, ik kijk terug op bijna 50 mooie jaren. Ja. En dat koester ik dan ook. Ja. Ja, en dan verder, moet je verder. Ja. Zijn er momenten waarop u uw vrouw heel erg mist? Tuurlijk, Ja? tuurlijk. Dat blijf je houden. Ja. Ja, ik heb mijn eigen momenten als ik Ja. gewoon iedere dag weer even een contactje heb. Even wel rusten zijn. Toch weer even een contactje, Ja. precies. Mooi. En dat heb ik nodig, dat voelt me goed.